Een soort pk's in de loft, maar nog volle meer op het terrein op Droegeham. En Droegeham had de primeur. Een sterrenconcours. Alleen nog de allerbeste hinders binnen selecteerd. Er binnen minder in de piste en de prijzen liggen een stuk hoger. Teughindersport zit een beetje op een spoor. Het is altijd hetzelfde. Rubriek jaren is hetzelfde als in Boetenpost of in Ries. En we moeten gewoon weer wat hoors. En dat is echt vregen en injoend door de KNS. Wat is een sterrenconcours? Nou, dat is een plan wat oorspronkelijk ontstaan is vanuit de KNS. Die ziet het naar je paden om de ontspannen sport wat beter in de markt te zetten, zo je ze kennen. Een van de middels daarvoor is het sterrenconcours. We hopen daarmee naar het publiek aan te loeken. En dat droeg ik naar je mensen die geïnteresseerd zijn in het ontspannen rijden, ik te bewegen om die sport te doen. De opzet is omdat het gewoon voor een breder publiek toegankelijk te maken is. De grote vraag is likwijls, hoe denken de mensen er zelfs over? Nou, daar heb ik een beetje... Ik heb een paar dingen meegedaan. Ik dacht, ja, het is wel aardig. Maar ik heb van de vorm zijn, ik heb collega-rieders. De mij massages meid, want die hebben de hele stemmen in alle concoursen rijden. En die mij het net meid van. En dat vind ik altijd een beetje sneu. Want zonder verliezers ben er geen winners. Van de andere kant, om wat jacketten aan en ze wilden de beste hebben, het dat ik weer wat. Dus we zouden ook evalueren. Het is gelukkig net aan mij. Net alleen nog sterrenconcoursen, het zijn ook Nederlandse kampioenschappen, like als voor Dek Hensen Lietse Maat Heknie. De oerwinning hier gaat naar Van den Brink uit Hierden, met Hill Street Prize. En dan weer er ook de categorie Dek Hensen Gruttemaat Heknie. Daar gaat de oerwinning naar Haarlem, naar de heer Van Nispen, met Bloklands Shales. En dan komen we in de kampioenschappen met de Frieske hinders. Dit binnen de Fokmerries. Alve combinaties in de piste. Dat binnen er dus meer als bij het sterrenconcours. Dit wordt nog traditioneel verrieden. En die alve combinaties mochten het uitvjochtje. De omstandigheden waren geweldig. Prachtig mooi waar. De koe ik heel mooi tuigd worden. En het publiek mocht onjaan wat zij als de beste combinaties zeggen. En de winnares wordt Nienke Vaatstra met Frederike van der Wolwarden. Ik vond persoonlijk dat de jury zo lang rennen liet en dan gaat de conditie voort en dat gaat het totaalbeeld wordt er net mooier op. Vond ik persoonlijk. Wallen terug de winnaar? Op basis van de verrichting zat ze binnenkwam, wie Frederike van der Wolwarden toch wel de terug de winnares. Naar mijn bedenken. Nienke Vaatstra pakt dus de titel NK Fokmerries. En dan het klapstek van de midje. De ereklasse. Met 10 deelnemers en grut talent. Liek als hier Sjors van Albert Minkema. Die een heel goed voorseizoen al draait hier. Maar hij moet het vanzelfs opnemen met zijn regerend kampioen Wiert uit de polder van Frits de Jong. Kampioen van Nederland is geworden Wiert uit de polder. Ik kan wel favoriet worden, maar Sjors is er en Danielle is er en ze moeten de vorm van de dag hebben. En nu moet ik erbij vertellen dat Wiert eigenlijk altijd, als er het ritme heeft, altijd alles jouwt. Nou, dat is wel zo volle dat er achter ik heel sterk is. En daar valt het bij een heel soort wel op. Maar nogmaals, ik zag een oor net rijden. Je moet dus een duivel rijden. En dan hopen dat het lukt. En dat het lukt. Ik ben er heel blij mee. En de vraag van de organisatie is, komt het Takamier weer een sterrenconcours? De grootste gedeelte vindt het heel positief en die zei van jongens, dit is een goed initiatief. Er moeten nog wat scherpe puntjes aan, maar dit gaat trouw. Ik ben er wel wist van dat in elk geval Droegeham je het er in alle opzichten optimaal gebruik van maakt. Dat die zeg ik Takamier weer aanmelden zullen. En het zou best wezen kunnen dat en Boetenpost en Ries en misschien zelfs Dokkum zich in de toekomst er ook wel voor aanmelden. Maar dat is nog even de vraag.